Goedenavond, welkom bij Topnames. U vraagt zich natuurlijk ongetwijfeld af waarom zit Roeland daar alleen vanavond. Waar is Erwin Blom, mijn vaste maatje waarmee ik dit programma al 7 jaar elke dinsdagavond doe. Hij zit op Kreta en laten we maar aannemen dat het een welverdiende vakantie is. Veel plezier daar en we zullen proberen het zonder jou te redden. Topnames gaat door, wie er ook is, wie er ook niet is. Elke dinsdagavond om 9 uur hebben wij 2 gasten. Wij noemen ze altijd de koplopers van de innovatie in Nederland. Vanavond de gast Roderick Rodenburg van Simpel. Ja. En niet Simpel met een M, maar met een N. Ja. Wat doen jullie? Wij hebben een platform ontwikkeld waarmee transporteurs onderling elkaars lege restcapaciteit kunnen laten gebruiken. Dus er rijdt nog steeds een deel van de vrachtwagens rijdt leeg rond. Ongeveer 1 op de 4 vrachtwagens op de wegen om je heen, zeg maar, rijdt leeg rond. En nog eens een keer 25% is maar gedeeltelijk gevuld. En wat wij eigenlijk proberen te doen is dat concurrenten van elkaar die lege ruimte kunnen laten gebruiken. Ja, dat is een hele korte pitch. Eigenlijk is het een no-brainer, hè? Dat je denkt, als je op de snelweg bent en je ziet alle files en de vrachtwagens, dat je denkt dat zou efficiënter moeten kunnen. Ja. Waarom is dat nog niet gebeurd? Waar zit die vraag? Ja, ik denk om 2 redenen. Eén, omdat transport veel te goedkoop is. Het is goedkoper om een vrachtwagen te bestellen en naar Polen te rijden dan een taxi. En de tweede reden is dat die markt eigenlijk die is best wel complex. En de hele keten is heel strak geregisseerd. Ja. Dus als je 1 zo'n schakel in die keten wil veranderen, ja, dan is dat heel erg lastig. Dus wat wij ook proberen te doen is eigenlijk zo min mogelijk aan die hele keten zitten en toch proberen om slim puzzelstukjes om te kunnen wisselen. Vertel eens wat over die keten, zodat we begrijpen op welke plekken jullie werken. Ja, nou, in feite, als wij producten consumeren, dan komen die ergens vandaan. Dat kan zijn uit China of uit een fabriek hier nog in Nederland. En zo'n product wordt gemaakt in die fabriek. Naar die fabriek moeten grondstoffen. Nou, dat gebeurt over het algemeen met vrachtwagens of met schepen. Het product wordt gemaakt en wordt met een schip naar bijvoorbeeld de haven Rotterdam vervoerd. En van daaruit wordt het over heel Nederland gedistribueerd. En je ziet dat er verschillende schakels in zitten. Dus van fabriek naar een distributiecentrum van de leverancier. En dan gaat het van het distributiecentrum van de leverancier naar het distributiecentrum van de retailer. Dus bijvoorbeeld Albert Heijn of Jumbo, die hebben grote DC's. En vandaar wordt het weer uitgereden over verschillende supermarkten. En eigenlijk zit elke keten zit een beetje anders in elkaar, maar er zitten altijd van dat soort schakels in. Er zitten altijd schakels dus. Ja. Dus de ene vrachtwagen die komt zijn, zeg maar zijn grondstoffen aanleveren bij de fabriek. En die rijdt weer leeg weg. En de ander die komt leeg aanrijden en haalt het eindproduct op. Nou, soms kun je dat uitwisselen tussen 2 vrachtwagens, heel vaak ook niet. Als er grondstoffen aankomen in bulk, ja, dan kun je dat dus bijvoorbeeld in een tankwagen of ander soort bulk. Dan kun je dat niet omwisselen met een vrachtwagen waar pallets in staan. Maar een vrachtwagen die kartonnen verpakkingen komt aanleveren, ja, die kan prima ook soms andere producten weer mee terugnemen. Nou, leg eens uit waarom dat dan tot nu toe niet gebeurt en wat jullie platform daar dan aan oplost. Ja, nou, wat je ziet is eigenlijk dat het kostenbesparing voor een ondernemer of voor een transporteur, die zal dat altijd willen. Ja, dat wil iedereen. En het is eigenlijk ik zei net al, een no-brainer, dat hier natuurlijk geld te verdienen is. Alleen de kosten worden deels bepaald door de diesel, maar eigenlijk de grotere kostendrijver in de keten is eigenlijk tijd. Ja. Dus als jij een order van een collega-transporteur ophaalt, dan moet dat perfect passen in de tijd. Want als je te lang moet wachten op het ophalen van die goederen, dan verlies je eigenlijk meer geld dan als je leeg terugrijdt. Precies, want het aansluiten van al die verschillende ritten op elkaar, dat is de uitdaging van die sector, hè? Ja, dat is de uitdaging. En daarnaast, zeg maar, ons platform is ondersteund in heel de technische afhandeling. Dus een transporteur kan via ons platform heel snel zo'n match vinden. En hij kan via het platform ook een order oversturen, zonder dat hij dat nog weer een keer moet overtypen of allerlei papierwerk moet uitdraaien. Maar er zit ook een heel groot sociaal element aan vast. Want ja, als jij mijn concurrent bent, waarom zou ik dan een stukje openheid geven naar jou om jou eigenlijk beter te maken? Nou, en daar hebben we ook een soort systematiek in ontwikkeld. En zijn we eigenlijk met transporteurs ook aan het fine-tunen. Ja, want vertel daar eens wat meer over, want dat klinkt heel logisch. Ja. Het zijn ook allemaal weer concurrenten, die transporteurs. Als ik lege ruimte heb, dan gaat mijn concurrent natuurlijk niet de inzage geven in wat hij vangt voor een ritje. Ja, nee.
Exact. Dus binnen jullie platform is de mogelijkheid, begreep ik, om dat geheim te houden. Ja. Gewoon het door te boeken zonder dat iedereen inzicht krijgt in de details. Ja, dus eigenlijk een heilige regel van ons platform is dat we geen commerciële data in ons platform willen hebben. Het is echt alleen maar de logistiek. Ja, het is echt alleen maar de logistieke kerndata en zeg maar de commerciële relatie tussen een opdrachtgever en de oorspronkelijke transporteur, dat blijft volledig buiten zicht. Ja. En onderling kunnen twee transporteurs gewoon, weet je, als jij voor mij rijdt, rekenen we een tarief. En als ik voor jou rijd, dan doen we dat tegen hetzelfde tarief. Dus daar hoef je eigenlijk helemaal niet zo ingewikkeld over te doen. Ja. Maar het is wel een mindset. Dan is daar natuurlijk ook nog weer een soort marktwerking. Want ik denk dan, als het de vrachtwagens die leeg rijden, leveren niks op. Ja. Dus wat je ook meeneemt, tegen wat voor prijs dan ook, is alweer marge, toch? Ja, op zich wel. Dus is daar ook nog een marktplaats dat die lege ruimte verhandeld wordt? Ja, je ziet dat dat of zijn dat vastgestelde prijzen? Nee, dat zou ook niet mogen. Ja, dus mag van de mededingingswet mag je dat niet vaststellen. Dus er moet concurrentievrijheid zijn. Maar wat je ziet is dat eigenlijk zijn er ongelooflijk veel initiatieven die proberen eigenlijk tussen vraag en aanbod in te gaan zitten om die lege vrachtwagens te gaan vullen. Ja, dus dit is eigenlijk een soort traditionele marktplaats, maar dan gedigitaliseerd. Maar dat zorgt ervoor dat je eigenlijk een nieuwe commerciële relatie moet bouwen. Dus dat groeit eigenlijk langzaam. En wat wij doen is we maken eigenlijk verbinding met zo'n systeem van die transporteur. En daarmee ontsluit hij een stuk van zijn data naar ons. Wij zetten daar een stukje slimheid achter, wat algoritmes, maar ook vooral een stuk machine learning. En van daaruit kunnen we heel gericht suggesties gaan doen van, joh, weet je, jouw samenwerkingspartner heeft hier een order en die zou bij jouw netwerk heel goed passen en bij zijn netwerk past die niet. Nou, op die manier hoef je eigenlijk maar heel weinig informatie met elkaar te delen als transporteur. Tuurlijk moet je elkaar niet bedonderen, want als je dat doet, dan is de relatie snel voorbij. Maar kun je toch onderling slimme uitwisselingen gaan doen. Nou, dit is natuurlijk een heel ingewikkeld ding wat je nu noemt. Hè? Want eigenlijk positioneer jij je als platform tussen allerlei partijen in die traditioneel elkaar überhaupt niet vertrouwen. Ja. Die concurrenten zijn, die dus behoefte hebben aan geslotenheid en data geheim willen houden. Klopt. En die vertel jij eigenlijk van deel die data nou met ons. Ja. En wij doen ook zaken trouwens met al je concurrenten en met zoveel mogelijk van alle andere partijen in de markt. Maar we delen dat niet. Nee. Hoe garandeer jij nou dat, weet je wel, is dat een lastig punt? Nou ja, voor ons is een kernprincipe is, en ik denk dat, daar kun je ook niet veranderen, dat die data van die transporteur blijft. Dus die transporteur die deelt wel een stuk van zijn data, maar hij bepaalt ook wat wij met die data kunnen doen. Dus we gebruiken die data niet om te benchmarken of om op de achtergrond netwerkanalyses te maken die we met zijn concurrenten delen. Nee, hij bepaalt zelf van met wie wil ik wat delen. Dus hij is ook zelf in de lead van wat er met die data gebeurt. Dat is denk ik een hele belangrijke stelregel die je nodig hebt om dit te kunnen doen. Maar het mooie is eigenlijk dat die samenwerking die is er al tientallen jaren. Wat je ziet is dat transporteurs, hele harde concurrenten, werken al jaren met elkaar samen. Maar ze doen het heel handmatig. Dus via telefoon, zelfs nog fax, e-mail, sturen ze heel de wijde wereld in. Wie heeft er nog een lading voor mij hier? Of ik heb deze orders te vergeven. Wie kan er iets met me doen? Ja, en hoe verklaar jij dan, want dat vind ik altijd intrigerende van dit soort dingen. Het feit dat een kwart van alle vrachtwagens leeg op de weg rijdt, dat weten die transporteurs beter dan wie dan ook. Ja. Want dat is eigenlijk hun kunstje. Ja. Weet je, hoe hoger je bezettingsgraad, hoe rendabeler je bedrijf. Ja. Dus dat is, absoluut. Dat is wat ze doen. Ja. Dus zij hebben dit natuurlijk ook al 10 keer bedacht. Ja. Dat hoe meer je kunt samenwerken en hoe minder je leegstand, hoe hoger het rendement. Ja. Waarom is het niet gebeurd? Nou, het gebeurt wel. Dat er zo'n platform kwam zonder een partij van buiten zoals jullie. Ja, het gebeurt ook wel, maar dat zie je misschien wat minder. Maar wij zien heel veel transporteurs die al lang bepaalde dingen met elkaar bellen. Precies, of die samen bijvoorbeeld zelfs meedoen aan een aanbesteding. Dat komt ook voor, hè, omdat het volume te groot is voor één partij aan zich. Dan kunnen ze dat ook samen. Dus samenwerken kan wel degelijk. Wat je wel ziet is dat... Waar ontstond dan de ruimte voor jullie? Nou, je hebt wel echt een onafhankelijke partij nodig. Daar zijn we later ook wel achter gekomen. Wij zijn ooit begonnen
vanuit die hele sociale kant. Wij wilden partijen bij elkaar brengen. En wij zagen van, joh, op bepaalde stukken in de markt is het gewoon heel logisch dat je iets in dat netwerk gaat delen. Dat wilden we eigenlijk voor elkaar krijgen. En toen kwamen we erachter van, ja, maar er is eigenlijk helemaal geen technologie om dat te doen. Ja. Dus als wij erachter komen dat jij beter mijn order kan overnemen, maar ik moet jou die handmatig gaan e-mailen, is dat hartstikke duur en heel foutgevoelig. Jij moet hem dan over gaan kloppen in jouw systeem. Vervolgens moet je mij gaan melden wanneer je spullen afgeleverd hebt en moeten we ook nog die factuur gaan uitwisselen. Dus als je buiten die hele efficiënte bestaande logistieke processen omgaat, heb je opeens een heel duur proces gecreëerd. Nou ja, en dat gaat gewoon niet uit. En toen zagen we eigenlijk van ja, we moeten dat proces digitaliseren. En als je dat proces digitaliseert, dan kun je ook daar weer slimmere matches mee maken. Nou, jij bent een van de oprichters van het bedrijf. Ja. Jullie zijn 3 jaar geleden ongeveer begonnen. Hoe kom je nou op zo'n idee? Je wordt niet op de ochtend wakker en je denkt van goh, je rijdt achter een vrachtwagen en je denkt volgens mij is die leeg en dat probleem ga ik eens oplossen. Hoe komt dat tot stand? Nee, ik heb hiervoor 10 jaar bij een grote verlader, wat ze dat noemen, ze verlader. Hè? Dat is een heel verwarrende term, maar dat is eigenlijk producent Unilever van levensmiddelen. Ja. En daar werkte ik in België voor ijsthee. En dat is een heel groot merk, Lipton IJs. En daar deden we eigenlijk een stuk samenwerking met wat transporteurs die heel succesvol was. Maar we zagen ook dat het op sommige stukken heel moeilijk was om dat leegrijden echt te tackelen. En een collega van mij in Nederland was bezig met een samenwerkingsverband. En daar viel het ons op van, joh, dat werd allemaal zo super complex gemaakt. Daar komt onze naam uiteindelijk ook vandaan. Simpel, synergie en simpel, eenvoud. Ja. Joh, als ik wat simpele data met elkaar deel, dan kan ik die match maken. En als we die match gemaakt hebben, dan gaan we de complexe data met elkaar delen. Dat was het hele idee zoals dat ontstond. Maar op dat moment dachten wij nog van, joh, dat gaat wel iemand doen. Ja, dat is wat ik net zei. Ja. Dat is natuurlijk een no-brainer. Ja, dat lege vrachtwagens is onzin. Ja, nee, er werd, zeg maar, toen we kregen de eerste idee kregen we ergens in 2007, 2008 al. Hartstikke lang geleden. En toen langzaam kwam er ook een beetje, werd veel over geschreven. En was er veel aandacht voor bepaalde projecten. Dus wij dachten van, nou, er stapt iemand daarin. Nou ja, dat gebeurde niet. En 2014 zou ik een andere baan gaan doen. En toen heb ik gezegd van, joh, tegen een oud-collega van me, Michiel Racing, van joh, weet je, we gaan het gewoon doen. We gaan het gewoon doen. En, nou ja, dus, en nu zitten we hier. Dus nu begint het machientje begint te draaien. Ja, jullie hebben ontzettend de wind mee gekregen. Ook denk ik door de economische groei van de afgelopen jaren. Ja. Transport is gewoon een groot probleem voor de boel. De snelwegen staan allemaal vast. Iedereen is er inmiddels bij gebaat om te optimaliseren in het verkeer, laten we het zo zeggen. Klopt. Ja, transport is, en weet je, dus optimaliseren in het verkeer is een probleem en transport daarin is een kans. Zo zie ik dat. Hè? Want het is een sector die gewend is om zich continu aan te passen, ondanks dat het een hele conservatieve sector is. Maar er zit ruimte voor verbetering en dat moet ook. Want men verwacht de komende jaren elk jaar een paar procent groei in de vraag naar transportcapaciteit. En dat betekent dat je in 10 jaar tijd ongeveer 50% meer vrachtwagens nodig hebt. Nou, los van de chauffeurs, dat past gewoon niet op de weg. Ja. Dus er zijn geen chauffeurs en de wegen zijn vol. Dus je moet ergens wel gaan indikken. Nou, en dat kan uiteindelijk ook weer de rentabiliteit van de sector omhoog helpen. Want ja, die marges staan zo onder druk. Dat kan best wel wat beter. Want als we die marges in de sector beter krijgen, ontstaat ook weer ruimte om te investeren in duurzame brandstoffen, duurzame aandrijflijnen. Ja. Dat is natuurlijk wat we allemaal willen. Uiteindelijk willen we natuurlijk graag dat die vrachtwagen uitstootvrij gaat rijden. Ja, dat is natuurlijk, dat is logisch wat ik ook zei, hè? Van de druk op al dat transport neemt toe. We hebben de milieuproblematiek, de uitstootproblematiek. Ja. Het is een sector die echt moet innoveren en efficiënter moet worden. Aan de andere kant, als je echt lange termijn gaat kijken naar de ontwikkelingen, dan zou ik zeggen, met al deze uitdagingen die op ons afkomen, ontwikkelingen als 3D-printing, veel meer decentrale productiemethodes, dat het transport misschien wel minder gaat worden. Noodzakelijkerwijze. Ja. Hoe kijken jullie naar die lange termijn ontwikkelingen? Ja, dus ik denk, weet je, 3D-printing, dat soort innovaties zullen op lange termijn zeker wel onderdelen die steeds meer vlakbij de eindgebruiker. Nou, wat ik denk, waar ik heel sterk in geloof, is dat op het moment dat vrachtwagens steeds meer autonoom gaan rijden, dan krijg je een soort hek van de dam effect.
Weet je, een vrachtwagen is helemaal niet zo duur om aan te schaffen. En Tesla, de Tesla's doen al helemaal niet onder voor de traditionele vrachtwagens qua prijs. Dus als iedereen opeens een vrachtwagen kan aanschaffen, dan zetten we gewoon helemaal de weg vol. Want we hoeven die chauffeur niet meer te werven. En daar zit wel degelijk een bottleneck op dit moment. Ja. Dus ik denk dat je ook echt wel toe moet naar een netwerk, een slim digitaal netwerk, waarmee je dat ook zo efficiënt mogelijk kan doen. Dus dat is een van de ontwikkelingen die we zien. En uiteindelijk, die transporteur die is niet getrouwd met zijn vrachtwagen. Die wil zo goed mogelijk transport verzorgen voor elkaar krijgen. En dat kan op verschillende manieren. Ja, je kunt ook denken, er is ook een transitie gaande, een stuk naar binnenvaart of meer naar het spoor. Dat was eigenlijk mijn volgende vraag. Kijken jullie ook naar die aanpalende sectoren? Want ik hoor nu alleen over vrachtwagens. Ja. Is dat, want ik zie, uiteindelijk is dat natuurlijk één totaal ecosysteem. Ja, het is heel logisch. Lange afstanden, korte afstanden. Ja, zeker. Waarom beperken jullie je nu tot de vrachtwagens? Nou, je moet wel ergens heel goed in zijn voordat je zeg maar de volgende zak op je schouders kan nemen. Denk ik, daar ben ik dan van overtuigd. En het is heel logisch om te denken als ik 26 pallets bij elkaar kan vinden om één vrachtwagen te vullen, dan kan ik ook 26 vrachtwagens vinden om een binnenvaartschip mee te vullen. Maar dit is, weet je, dus we krijgen ook wel eens dat soort vragen. Onlangs nog van een transporteur die zowel in wegtransport zit als in de binnenvaart en een railterminal heeft. Joh, kun je daar ook niet een stuk optimalisatie doen? Dat kan. Maar dat is, weet je, het ontwikkelen van zo'n netwerk is best wel, dat gaat uiteindelijk toch best wel. Wat ik ook fascinerend vind van wat jullie aanpakken is, jullie hebben er heel bewust voor gekozen om echt voor die transporteurs te gaan werken. En de vraagkant helemaal buiten beschouwing te laten. Ja. Het is ook op zichzelf wel een opmerkelijke keuze. Ja. We hadden niet zo lang geleden hadden we hier aan tafel een start-up Schiphol. Ja. Die een platform aan het maken zijn voor containertransport wereldwijd. Ja. Maar die redeneerden gewoon vanuit de klant. Ja, klopt. Dus iemand heeft een transportvraag. Ja. Dan is er een platform nodig. Daar haken alle partijen op in die dat kunnen leveren. En dan zoek je de meest optimale oplossing. Ja. Waarom hebben jullie daar niet voor gekozen? Want dat lijkt me eigenlijk veel logischer. Ja. Nou, daar hebben we ook zeker naar gekeken. Maar wat je ziet is dat er is zo'n enorme machtsbalans of machtsverhouding eigenlijk tussen die opdrachtgever en de transporteur. Dat op het moment dat je die samen op één platform brengt, dan krijg je geen deuren open om data te gaan delen, bijvoorbeeld. Dus we hebben aan het begin hebben we projecten gedaan, zowel in de retail. Wat was wel jullie eerste idee om het breder te trekken? Nee, het idee ontstond er wel om in ieder geval de transportnetwerken te gebruiken. En dat is heel logisch, want je hebt namelijk veel minder transporteurs dan je producenten hebt. Ja. Je hebt 30.000 verladers in Nederland en iets meer dan 11, 12, 13.000 transporteurs. Maar zeker als je naar de grootte kijkt, zijn dat maar een paar honderd. Dus als je die netwerken over elkaar heen legt, dan kun je daar al veel meer efficiëntie uit halen. Maar we hebben aan het begin een paar projecten gedaan waar ook grote opdrachtgevers aan tafel zaten. Dus één project met Unilever, SCA en Refresco, een grote bottelaar. En drie van hun vervoerders. En hetzelfde hebben we gedaan in het zwaar en exceptioneel transport. Met twee partijen van die veel zware machines en dat soort zaken vervoeren. En daar zeiden de verladers zelf ook van je moet ons eigenlijk niet aan tafel hebben. Want we weten dat het dan gewoon heel lastig wordt. Omdat het heel snel een commerciële discussie wordt. Nou, dus als een opdrachtgever ziet van nee, je rijdt daar 5% minder kilometers, denkt hij ook dat je een kostbesparing van 5% hebt. Maar dat is niet waar. Ja, maar ik vind het toch wel opmerkelijk, want de traditionele rol van een platform is natuurlijk dat je tussen vraag en aanbod gaat zitten. Ja, dat is een marktplaatsidee. Dat is een marktplaatsidee. Ja, en doordat jij dat heel efficiënt aan elkaar kunt knopen, rechtvaardig je marge van 10, 20 of 30%. Ja, maar wat je ziet bij de meeste marktplaatsen, zowel de nieuwe opkomende marktplaatsen, die zeker trouwens juist, die proberen met name vraag en aanbod bij elkaar te brengen op basis van de laagste prijs. Ja. Dus wie is er nou bereid om voor de laagste prijs die order uit te voeren? Ja. En dat betekent dat die transporteur alleen maar in uiterste nood zeg maar naar het platform gaat om daar zijn laatste echte slechte ritten te gaan optimaliseren. Wat wij doen is heel iets anders. Wij kijken van joh, wij maken een match op basis van efficiëntie. Wie heeft de ruimte en wie heeft de order die daar het beste bij past? En dat betekent dat je opeens veel meer mogelijkheden creëert. Omdat je, als mensen bereid zijn om die data te delen, dan kun je al die verschillende lege gaten zien. Niet alleen die hele grote waarvoor die dan in het uiterste geval naar de marktplaats gaat, maar ook al die stukjes die daartussen zitten. En dat levert juist de puzzelstukjes om slimmere matches te maken.
Ja, jullie verzamelen natuurlijk al die data, of je hebt in ieder geval toegang tot al die data, laat ik het zo zeggen, onder voorwaarden. Ja. Maar daar kun je natuurlijk analyses mee draaien. Exact. Ja. Wat is jullie roadmap wat dat betreft? Want ik kan me voorstellen dat je er ongelooflijk veel van kunt leren. Ja. Ja, we hebben nu net eigenlijk een feature ontwikkeld die we zijn gaan testen, heel recent met een van de transporteurs, waar we een stuk machine learning toepassen, wat eigenlijk vrij weinig gebeurt in deze industrie. Dus er wordt heel veel gebruik gemaakt van optimalisatie door middel van algoritmes. En dat betekent eigenlijk dat je die orders van je opdrachtgevers moet je binnen hebben en dan kun je die gaan optimaliseren. Ja. Wat we nu gedaan hebben is, we hebben eigenlijk een stuk machine learning toegepast waarmee we kunnen voorspellen wat morgen of volgende week de onbalans is in het netwerk van een transporteur. En op het moment dat we orders binnen zien komen, kunnen we van een order vertellen van, joh, het is beter om deze order te verkopen. Of je gaat hier een gat krijgen en Pietje heeft al een order die jij... Nou wordt de term machine learning te pas en te onpas door... Ja, dat is natuurlijk een containerbegrip. Wat bedoel jij daar precies mee? Betekent het dat je... Wat het vaak betekent is dat je data uit het verleden analyseert en op basis daarvan voorzichtige voorspellingen durft te doen voor de toekomst. Dus wat bedoel jij daarmee? Ja, wat ik ermee bedoel is, je gebruikt een aantal algoritmes om bepaalde effecten door te rekenen. Ja. En dan laat je een stuk stochastiek, dus inderdaad een stukje kansberekening op los. Om te kijken van, joh, hoe groot is de kans dat effect plaatsvindt in de toekomst. En daar probeer je vervolgens weer een conclusie aan te verbinden. Ja. En wat je daarmee kan doen is verder vooruit gaan kijken in de tijd. Nou ja, en dat is in een business die volledig door tijd gedreven is dat natuurlijk heel waardevol. Ja, Excel, jullie hebben de wind mee, niet in de laatste plaats denk ik, door de economische groei en laat ik het maar noemen, de verstopping van de infrastructuur. Ja. Dus optimaliseren daarvan is fijn voor iedereen. Ik denk dat de overheid dat ook heel op zich wel, ja, leuk zeker, vindt. Zeker. Positief kijken naar initiatieven zoals jullie. Jullie hebben ook een flinke investering opgehaald vorig jaar herfst, ruim een miljoen. Ja. Waar is dat voor bedoeld? Zijn jullie gewoon niet rendabel? Heb je nog geld nodig voor je cashflow? Of is het een goede investering? Nee, het is een goede investering. Ja. Dus, wel, maar je bent ook nog niet... Jullie draaien nog geen break-even? Nee, en als we dat deden, dan zouden we eigenlijk zo snel mogelijk weer dat willen herinvesteren in groei. Ja. Uiteindelijk is logistiek natuurlijk een internationaal verhaal. Dus je jullie ambities zijn dat dus ook. Ja. Dus we zijn ook wel wat aan het piloten met transporteurs uit verschillende landen. Ja. Maar we hebben met name het geld, de investering opgehaald om je product nog verder te ontwikkelen. En met name om de product market fit. Hè. Dus wat is nou de ideale combinatie van je product en de eigenschappen van je product versus wat de markt kan gebruiken en wat werkt in de markt, om dat nog verder te ontwikkelen. Ja. En dus zit best wel veel technologie in zo'n platform. Nou, jullie zijn echt een technologiebedrijf. Uiteindelijk wel, geen transportbedrijf. Nee, juist niet. Nee. Ik denk dat als we dat zouden doen, als we de eerste die aanschaffen, zijn we gelijk... Het is een veelgevoerde discussie. Ja. Dan is het een taxibedrijf of een technologiebedrijf. Nou, we grappen er wel eens over, weet je. In feite doen jullie er niks anders dan zij. Ja. Door het optimaliseren van ritjes. Ja. Maar het maakt... Hè, dus je ziet dat het we krijgen heel vaak de vraag bijvoorbeeld van transporteurs van wie zit er eigenlijk achter jullie platform en heeft er niet een van de grote jongens in jullie geïnvesteerd? Ja. En we zijn heel blij dat we dat ook nooit gedaan hebben, want die onafhankelijkheid is echt best wel... Ja, merk je dat ook in zo'n sector? Dat voor je pleit? Ja, is er toch wantrouwen? Nou, mensen willen zeker weten dat inderdaad niemand daar op een afstandje naar gaat zitten kijken of zo. Oké, dus data security en de keiharde afspraken die je daarover kunt maken... Ja. Heel belangrijk. Ja, zijn hartstikke belangrijk, absoluut. Dus vertrouwelijkheid en het niet voor andere doeleinden gebruiken. Precies, ja. Maar dit heeft ook wel deels ook met een persoonlijk geloof te maken, hoor. Dus weet je, een van de redenen waarom de sector zo onder druk staat, is omdat er extreme prijstransparantie is. Als jij nu wil weten wat vanaf hier het goedkoopste tarief is naar een adres in Bulgarije, dan kun je dat zo opzoeken. En die informatie komt van veel andere platforms of andere providers die benchmarking doen. Ja. En dan heb je in deze sector je hebt een mooie investering opgehaald. Ja. Dat zegt iets over de wind mee hebben, maar ook dat de investeerders kansen zien voor jullie. Ja.
Je hebt ook, toen ik me zat te verdiepen in wat jullie doen, volgens mij ongelooflijk veel concurrenten. Ja. Die eigenlijk exact hetzelfde doen. Nou, exact hetzelfde niet, maar... Maar iets wat er heel dichtbij zit. In Amerika heb je Uber Freight, die volgens mij vrijwel hetzelfde doen. Nee, dat zijn echt de marktplaatsen, hè? Die vragen naar aanbod inderdaad. Je hebt Quick Cargo, Israëlisch bedrijf dat in Nederland inmiddels ook zit. Via een van de accelerators volgens mij hier terecht is gekomen. Ja, ja. Hoe zie jij de markt? Is het een winner-takes-it-all situatie? Heb je last van je concurrenten? Nee, we hebben niet zoveel last van, want alle partijen die je nu opnoemt, en er zijn nog veel meer en ook nog andere type initiatieven, maar die... Nee, dus dat zijn de platformen die inderdaad op de traditionele manier vraag en aanbod bij elkaar brengen op basis van de laagste prijs. Nou, en in Amerika, zeg maar, werkt dat heel goed, omdat je daar... Traditioneel al de helft van de markt wordt gerund door wat ze dan freight forwarders noemen, boekingsbureaus die nog met heel veel papier en bellen eigenlijk de deal maken tussen een opdrachtgever en een transporteur. En die worden rammend hard weggedigitaliseerd door Uber, de Uber Freight en Convoy en Truckerpath en noem maar op. Maar in Europa zit dat toch anders in elkaar. Het grootste deel in Europa is eigenlijk juist contractlogistiek die volledig bepaald wordt door die efficiënte keten. En waar het veel lastiger is om dit soort traditionele vrachtplatformen op los te laten. Want ja, als capaciteit beperkt is, dan maakt de transporteur zelf de keuze of die voor je gaat rijden, ja of nee. En dat is bij ons heel anders. Dus het concept is heel anders. En wat is dan je grootste concurrent in Europa? Ik denk de vraag is zeg maar waar gaat het echt naartoe? Hè? Dus wat zijn de echte grote technologische doorbraken in Europa? En je ziet op bepaalde vlakken concurreren we met die traditionele vrachtplatformen. Maar sommige mensen zeggen van ja, weet je, misschien komt de concurrentie zo meteen wel juist eigenlijk van de traditionele optimalisatie software. Denken wij ook. Overigens niet, werken we veel mee samen juist. Omdat je, ja, dat is weer een heel ander domein, weet je. Dat is weer een heel andere manier van je technologie toepassen. Tuurlijk, dan wij natuurlijk als een paal boven water dat met de komst, jij noemde het al, van machine learning, kunstmatige intelligentie, alle technologieën, dit soort processen veel efficiënter gaan verlopen. Ja, absoluut. Ja, daar speelt best wel veel, ja. We nemen altijd een half uur voor een interview en dan denk ik altijd, nou, eens maar zien hoe dat loopt, maar dat is alweer voorbij. Echt waar? Dat is echt ongelooflijk. Ja, mooi. Toch even een slotvraag. Ja. Vorig jaar 1 miljoen investeringsgeld opgehaald. Ja. Internationale ambities, je zei het net al. Dit is natuurlijk geen Nederlandse markt, dit is een internationale markt. Nee, precies. Ja. Als ik over 2 jaar weer laat komen, waar staan jullie dan? Ja, dan zitten we natuurlijk gewoon vol met onze voeten in de modder van heel Europa. Ja. Onze eerste stap is natuurlijk Duitsland. Dat is wel echt de grote markt in Europa. En je ziet ook dat we zijn nu een aantal regio's die vanuit de bestaande klanten eigenlijk aangewezen worden om naartoe te gaan. In het zwaar transport waar we actief zijn, zie je dat eigenlijk wat breder over Europa zit. Maar de echte markt zit in Duitsland, Frankrijk, UK, Polen, alle bekende landen. Daar gaan jullie echt op korte termijn stappen zetten. Ja, dat is wel de bedoeling, ja. Zeker. Ja. Spannend. Dat maakt het echt leuk, ja. Zeker. Ja. 3 jaar bezig en je staat er maar aan het begin. Zo voelt het. Ja, zo voelt het zeker, ja. Ja, er is zoveel mogelijk. Hoeveel mensen hebben jullie nu op kantoor? 20. Ja, net iets meer dan 20. We hebben echt het geluk dat we... vrij goed developers kunnen vinden. Dus we zitten op een gegeven moment zit je een beetje... Je zit in Breda, hè? En in Amsterdam, Is het ook een keuze om niet alleen maar in Amsterdam te zitten? Want ik hoor van iedereen dat het namelijk heel ingewikkeld is om developers te vinden. Ja, daarom zijn we ook in Amsterdam gaan zitten. We hadden op een gegeven moment een paar jongens die heel goed in de scene zitten. Oh, je bent juist naar Amsterdam? Ja, we zijn naar Amsterdam gegaan juist vanwege developers en ook data scientists... mensen vinden en de technologie heel aantrekkelijk, super moderne technologie natuurlijk die we ontwikkelen. Ja. En waarom we het allemaal doen. Weet je? Een stuk duurzaamheid, dat vinden mensen gewoon steeds belangrijker. Dat is een goed verhaal. Dus, kijken ze 2 keer kijken ze naar. Maar Brabant is nog zit midden in de transportsector, dus daar zit je dicht bij je klant. Dat is ook belangrijk. Ja, dat is traditioneel nog altijd zo. Ja, precies. Ja, Brabant. En uiteindelijk België is natuurlijk een belangrijke markt, zitten we dichtbij. Ja. Ja, hey, ontzettend bedankt voor je verhaal. Hartstikke mooi. Altijd respect voor mensen die zo'n bedrijf uit de grond stampen. En ik wens je ongelooflijk veel succes om je ambities waar te maken de komende tijd. Dankjewel.
Dank jullie voor het kijken. En normaal doet mijn vriend Erwin, die op een Cretaans strand van een lekker glaasje bier zit te genieten, altijd de afkondiging. En noemt onze sponsors. Dus als ik haper, dan vergeef het me. Ik moet bedanken Freedom Lab, waar vandaan wij de uitzendingen doen. QPR, onze hosting vrienden, Bier en Cover, al die heerlijke speciaal biertjes die wij hier schenken aan onze gasten. Al drink jij zo te zien water, is daar een reden voor? Omdat ik zo naar de auto moet stappen. Oké, ik drink overigens ook een ander biertje, maar zometeen neem ik een lekker speciaal biertje. En dan hebben we nog Jetstream, onze partij, die zorgt dat u thuis ook live kunt kijken. De livestreaming verzorgt van onze uitzending. Voor wie live kijkt, we gaan zo meteen verder met onze volgende gast. En verder kunt u anders het archief plunderen, waar inmiddels 7 jaar lang elke dinsdagavond 2 uitzendingen aan toegevoegd worden. Dus genoeg te zien. Tot de volgende keer. Dag.